Op een bepaald moment kwam de vraag ook aan ons van wat moet er gebeuren met dit bedrijf. Houden we het in een familie of verkeer je het? En toen waren wij daar eigenlijk wel heel gauw uit dat wij het graag terugzetten wilden. En zo binnen de drie zussen Helma nou operationeel, commercieel en algemeen directeur van de Helwa Wafelbakkerij in Holm. Hoe houden zij privé en werk nou wat skieden? Dat is een leerproces en ik moet zeggen dat we een jaar, totdat we echt best een uitdagend jaar hebben, dat dus wel heel gauw leerd had om zakelijk met elkaar om te gaan, omdat er echt wat gebeuren moest. Dus dan leer je heel gauw dat persoonlijke, dat is even thuis steeds maar. En hier moeten we echt de dingen van die gebeuren moeten. De zussen binnen vorig jaar al starten in haar functies. Dat wie doet voort een pittig jaar door inflatie en energieprijzen die door het dak skaten. Een soort klanten weet het Holmer Wafelbedrijf na 70 jaar goed te vinden. Dat docht wel blikken uit wat er alle keer uit de ovensrolling komt. Wij proberen net alleen koekjes waarbij de thee te mooi zien. Maar wij proberen ook echt in te springen op trends die opkomen in de markt. Neem bijvoorbeeld vegan producten, veganistisch, dus zonder zuivel. En daarnaast doen we nog een heel soort andere dingen. We maken proteïnerepen, glutenvrije producten, producten zonder suiker of leeg in koolhydraten. Dus op die manier proberen wij echt een heel groot assortiment aanbieden te kunnen aan onze klanten. Plan voor de toekomst binnen er dus genoeg, al is de ruimte op het stroomnet op zijn zacht zijn een uitdaging. Wij zitten eigenlijk volop in groei. Er is genoeg potentie in de markt en vooral omdat wij ons op zoveel verschillende markten richten. Aan de andere kant is het lastige voor ons op dit moment het hele netcongestieverhaal wat hier in het gebied speelt. Wij willen heel graag uitbreiden. En omdat wij op dit moment in de capaciteitsgrenzen aanrennen. Maar die uitbreiding is eigenlijk net mogelijk omdat er gewoon net meer energie vrijkomt voor ons. Ik willen de ondernemers wel verduurzamen, maar de stroom van Bigeliek zonnepanelen is een spreekwoordelijke druppel op de gloeiende plaat. Over het stroomprobleem wordt er intussen gepraat met de collega-bedrijven, provincie, gemeente en Liander.